Hallo, ik laat jullie vandaag zien hoe je moet filmen via je tablet. Via tablet, iPhone of zo, maakt helemaal niks uit. Je gaat naar mobiel. Je moet naar Play Store. Dan ga je naar... Ja, bij mij is die heel anders, maar misschien is die bij jullie ook zo. En dan zoek je op Mobizen. En dan ga je zo, en dan staat hier, deze moet je pakken. En dan moet je wel hier goed kijken. En dan moet je een account aanmaken. Nee, ik weet niet meer hoe ik dat heb gedaan, maar ik drukt op installeren, maar ik heb het al gedaan. Maar dan krijg je, dan moet je op wachten, dan moet je op cancel drukken, cancel. En dan krijg je, nee, dat hoeft niet. Dat hoeft niet, dan kom je hier, daar eens een keer, maar dan moet je eerst, je begint bij het begin, dan kom je uiteindelijk bij dit, en dan moet je kan hierop drukken, dan krijg je filmpjes. Zoals wat ik al heb gedaan. En je krijgt, als je hierop drukt, dan kan je filmen. Dus, dan kan je filmen. En ja, dan kan je beginnen en dan kan je zelf weten of een spel opneemt. Je kan ook iets anders doen. Je kan bijvoorbeeld zeggen hoe jij opneemt en zo. En dan een reactie achter. En dit was het voor vandaag.